Hallo Quint. Oké. Oké, we beginnen altijd met links. Dus jij moet een spiegelbeeld doen. Toch? Ja. Ik hoop het tenminste. Kijk, we beginnen met onze armen rekken en strekken. Je pakt je rechterarm en deze druk je naar links. Ik voel echt zo stewardess. Heb je? Ja, oké, mooi. En dan gaan we switchen. En dan zegt Sian 1, dan zeggen jullie 2, en dan zegt Sian 3, en dan zeggen jullie 4. Dan zegt Sian 5, dan zeggen jullie 6, 9. Nee, we kunnen beter aftellen. Oké, dus 10. Volgende oefening. Oké. Dan ga je... Oh, wacht. Dit. Zo. Oh ja. Zo, deze. Dan beginnen we met de rechterarm. Zo. Zo, en dan wisselen. Oké, dat was het. En dan... Loosen out the shoulders a bit. Mag ik je een oefening laten zien? Nee, anders heb je geen oefeningen. Ik niet. Dit is oefening 2. Dit is al duidelijk. Eén lange video. Oké, en je knieën zijn gestrekt. Als je de grond aan gaat raken, dat maakt niet uit. En dan gaan we met ons allebei de handen naar onze linker enkel. En voor de volgende oefening, tenminste hetzelfde oefening, maar dan pakken we onze rechterarm, dus doen we onze linker enkel. En wisselen. Ik zal iets horen. En dan gaan we langzaam omhoog. Het schrikt je even uit. Zo. Het schrikt je even uit. Het schrikt je even uit. Zo. Het schrikt je even uit. Zo. Het schrikt je even uit. Zo. Ja, maar dit hebben we eigenlijk al gedaan. Nou, Net. We kunnen beter, want het staat ook je. Dus dan kun je beter gewoon dit. dat is eigenlijk dit. Ja, maar dat heb je net staan gedaan. Dat is eigenlijk dit. Dat is eigenlijk dit. Ja, maar dat heb je net staan gedaan. Dat is eigenlijk dit. Ja, maar dat heb je net staan gedaan. Vierde oefening. Dus marcheren. Knieën omhoog. We gaan het helemaal niet synchroon. Oefening Maar 5. wie ging het toch verdedigen? Ja, Hoe doe jij? Ik ben echt zo. ja, ik zou niet. Ja, je moet een squat. En daarna komt oefening 6. Oké. Neem de knieën, dan gaan we aanvallen en links. Sneller. Nee. Vaster. Oké. Wat is het verschil tussen deze oefening en die van de andere squat? Ja. Ik weet het goeie. Wat ook een goede oefening is, dat wij niet aan de alleen maar benen eraf? Nee. Ja, links. Nee, maar het is wel. Oké, Quint, dit is verdedigen. Wat is dit? 5, hè? 5. Ja. Dus dat is verdedigen. Ja, doe je. Dus we moeten wat meer springen erbij. Nee, dat dat moet doe niks je tussen. ondertussen. Ah, Oké. dit gaan we niet doen. Ja, 7 en 8. Dit gaan we echt niet doen. Quint en ik doen deze niet. Quint en ik gaan een andere doen, oké? Wacht, stop. Quint. Welke de... Ja, dit ga ik Quint en ik niet doen. Dat is echt scheef. Mag je wel aanstellen. Wat de fuck is dit nou weer voor iets? Hey, luister je dat dit winnen was. De winnaar. En waarom ga je nu gewoon springen dan? Zijn we nu al bij de Dat we winnaar? al de hele tijd springen. Man, we springen helemaal nooit. We staan de hele... Yay! Gaan we dan een rondje? We doen zo. Nee, Nee, we doen gewoon de running doe namen. gewoon
doe dat en dan Zo. niet. Nee, ik weet het. Die gaan we doen. Doe anders naar mijn kind. Ga ik gaan springen. Aan die armen waar ik... Ja, ook. Ja, je hoeft alleen naar Niet boven. vergeten een sportspin halen.